Jij is nou? Jazeker, dat is je roen om knallen. Ja. Het maakt gewoon net. Ja, zeker. Ja, absoluut. Want ik vind karabitjitten zelf ook mooi. En we gaan goed reglementeerd. Mensen houden hun keurig om wat we oppraat hebben. En dat maak ik. En dat was zelf ik net hoor. Het moet veilig werden. En dan is het leuk. Rekken houden met mensen en dier. En genieten van de enorme kanaal. Het vuurwerk is haast gebeurd, maar karabitjetten? Dat gaat mooi toch, hoop ik. Wat is er zo mooi om karabitjetten? Nou, de knal en als dan met de branden erachter achter de elrens, dan veel te klap. Steentjes in de bus, een beetje water doorheen en knallen. Alleen nog wie er nou al het kabit met het water in dit putje. En het putje dat ik op druk op de gas, dat gaat via het slankje naar de bovenste tank. En het water in de bovenste tank, dat rent dan oer naar beneden. En als die bovenste tank vol zit, dan stroomt het water uit deze tank oer, dan weten we dat er vol zit. Het mooie eraan is dat wij regelrecht uit het slankje gas kunnen krijgen. En dan komt het gas direct in de bussen. En dan kunnen we zonder banden te maken met het kabit de bussen skin houden en lekker knallen. Ja, zolang het... Traditie, hè? We leren die en je vooral. Ja, in Weten volle mooier als vuurwerk, maar... Ja. Mag ik bestaan boven? Ja, dat moet ze net verweren. Nee, maar dat hoeft ik niet, hè. Als er maar een beetje regeltjes om binnen, dan is er niks aan de hand. Het jaar 2024 weer prachtig. En we wensen iedereen een nog mooier 2026 daar. Lok en zoons in het najaar.